Nou, welkom bij een nieuwe vlog. Yay! We gaan weer klussen. Of niet? Hè? Yay! Ja, we zijn nog steeds super enthousiast, dus Ja, echt wel. dat gaat echt wel lukken. Ik was alleen met een verkeerde ding aan het doen bij Vierparij. Oh, oké. Ja, het spelletje is een beetje mislukt. Zo. Of zo. Ja. Maar, ik ben naar de Praxis geweest. En daar heb ik dit gehaald. Plus 27 zakken met cement. En nog wat extra latjes. En eigenlijk gewoon een hele aanhanger vol met troep. En dat doe ik nooit meer. Ondanks dat die mensen echt heel goed aan het helpen waren, vond ik dat echt wel verschrikkelijk. Oké. Ik weet niet wat zij in gedachten heeft, maar... Oké, hier heb ik geen woorden voor. Ja, nee, maar ja, dat ging dus niet zo heel erg goed, zeg maar. Maar ik heb wel hulp gekregen, dus met een pallet. En een palletwagen heeft een jongen me geholpen om die 27 zakken met cement naar buiten te krijgen. En in de aanhanger te laden. En toen begon het bijna te regenen. Dus toen ben ik met een rotgang naar huis gereden. Heel netjes, maar aan de snelheid gehouden natuurlijk. En toen even snel met Nienke dit in de woonkamer gegooid. Want ja, gipsplaten en regenbui, dat lijkt me niet zo heel erg goed. Ondanks dat het misschien wel gewoon geschikt is voor water. Want het is voor natte ruimtes. Nou, en hier heb ik dus ook nog wat latten neergegooid. De rest gooi ik zo uit de aanhanger. En dan vandaag was ik van plan om die muurtjes verder te gaan metselen. Naar achter. Die hier zo, zeg maar. En ik heb heel veel dingen gehaald. Behalve metselmortel. Dus dat gaat Nienke nu zo halen. Eigenlijk het belangrijkste ben ik dus blijkbaar weer vergeten. Maar ik kan wel verder. Want ik heb alle latjes. Dus ik kan een wandje gaan maken voor de gipsplaten. Dus ja, dat is het plan eigenlijk een beetje. En als Nienke dan terug is met metselmortel, dan gaan Milan en ik metselen. En ja, zo gaan we verder. Drie. Nou, we hebben weer wat gevonden hoor. Of ja, Nienke. Ja, tussen het puin dat uit de badkamer komt, lag een gemummificeerde mol. Nou, wisten we al dat er heel veel mollen in de tuin zitten. Maar blijkbaar zaten ze ook Oh, maar in de Milan, badkamer. kom eens kijken. Die poot. Moet je eens goed kijken naar die poot. Oh ja. Die heb jij gevonden op zolder. Ja. Tussen de balken. Oké. Dat, Milan had wat botten gevonden. Oké. En dat leek op een pootje, maar dat is echt precies zo'n poot. Oké, dus misschien is het gewoon een steenmarterprooi geweest. Ik denk het. Ja, Ja. lekker dan. Oké. Ja. Ja, hey. Ja, Maar goed dat we een grote schoonmaker aan het houden zijn. dat. Ja. Ja, en ondertussen zijn Milan en ik flink aan het metselen. Het is daar een beetje schots en scheef. Dat ben ik aan het doen natuurlijk. En Milan is dat aan het doen. Die is daar verder aan het gaan. En dat onderste deel is goed opgedroogd. Lekker stevig. Dus daar bouwen we op voort. Maar onze meneer Milan, dat blijkt een hele goede metselaar te zijn. Dus daar ben ik wel blij mee. Dus ik doe dat kleine stukje. En Milan die is daar verder aan het gaan. Dus Ja. ja, zo komen we er wel. Ja, en ondertussen ben ik lekker het puin in de container aan het scheppen. Dat moet ook maar een keer gebeuren. Ja,
Ja, want hij moet toch een keertje opgehaald worden. Dus, Precies, er moeten wel de 2 bergen met puin erin zitten. ja, en het liefst heb ik de container weg voordat er 5 pallets met isolatiespul komen. Want dan kan ik dat mooi in de garage nog kwijt. Ja, precies. Daar staat de container nu voor. Dus die moet eigenlijk eerst aan de kant. Ja, dan kunnen we wel de camper aan de kant zetten ook. Maar ja, dat kan ook. Er ligt ook puin voor die deur, dus het moet toch weg. Ja. Ja, maar lekker bezig dus weer. Ja. Hey. Zo, nieuwe dag, nieuwe kansen. Het lijkt niet echt op te schieten, maar langzaamaan komen we wel stapjes vooruit. Gisteren heeft Milan dit stuk gemetseld. En dat is super stevig. Dus goed gedaan. Mijn zoon kan metselen. Dat kon ik pas een weekje geleden. Nou, en daarboven, hier zo boven, heb ik ook nog een laagje gedaan. En daar ga ik vandaag ook mee verder. Ook dat stukje nog. Even tot aan bovenaan. Daar ook, hier zo. Ook nog een stukje naar boven. En dan, ja, dan eens kijken hoe ik het met de latjes en de gipsplaten ga doen. En dan gaat het hard. Als ik eenmaal toekom aan die gipsplaten, ja, dan verandert deze ruimte echt in een kamer weer. In plaats van een lege ruimte met het dakinzicht. Nou, deze muur, daar kan ik nu nog bij, maar binnenkort niet meer. Want binnenkort komt hier een gipsen voorwandje voor. En die gaan we dan aftegelen en dan hebben we een nette badkamer. Maar ja, dan kan ik dus niet meer hierbij. En dit is een beetje vochtig. En niet heel erg. Maar ik heb speciaal spul liggen om een muur te impregneren tegen optrekkend vocht. En dat ga ik op meer plekken doen. Maar ik dacht, ik laat even zien hoe ik dat doe. En in de eerste instantie haal ik dus wat pleister weg. Want ik moet bij de voeg kunnen. En dat spul dat moet in de voeg gespoten worden, het liefst. Als het niet anders kan, dan kan het wel op een andere plek. Maar ja, dan is de werking niet gegarandeerd. Dus dan ga ik om de 10 centimeter een gaatje boren. En vervolgens spuit ik het spul erin. En ja, moet ik het even afdekken. Dus weer dicht smeren. En daarvoor gebruik ik dit spul. En die boor, die gebruik ik ervoor. En dit is een spuit met een buisje, met een lange buis eigenlijk. En die metalen buis, die doe je dan in de muur. En dan spuit je het erin eigenlijk. Net zoals een kidspuit. En die worsten, een soort van worsten zijn dat. Die doe je hier zo in. Of snij je even open. Die doe je erin. En dan kan je hem dichtschroeven en gebruiken. Maar eerst even bijtelen. Ik doe het in deze rij. Die is al bijna helemaal open. Dus daar hoef ik niet zo heel veel weg te bikken. Oeps. Dan ga ik nu de gaatjes boren. En ja, eigenlijk moet je dus meten hoe diep de muur is. En dan 3 centimeter minder is de diepte van je normale boorgat. Maar ik weet niet hoe dik deze muur is. Dus ik ga gewoon eentje er doorheen boren om te kijken hoe ver ik kom.
Nou, zo dik. Dus dan ga ik dat even meten. Ik heb even gemeten hoe ver die moest komen. En 3 centimeter daarvan af heb ik het tapeje geplakt. Dus nu weet ik tot waar ik moet boren. Nou, om de 10 centimeter moet er een gaatje komen. Oké, zo doe je het dus niet. Oh, echt. Waarom doet hij het niet? 2 hours later. I don't know. Ja. Oké. Zo. Terwijl je knijpt, loopt het eruit. En zorg dat het er goed in zit. En dan zit je gaatje mooi vol en kan het zich verder verspreiden door de muur. Het is gewoon gaatjes vullen. Iedereen kan dat, denk ik. Waarschijnlijk. Toch? Ja, de muur die zuigt dan dit spul op. En dan als dat gedroogd is, dan zorgt dat voor een waterdichte laag. Cool. Het is duur spul, maar dan heb je ook wat. Ja. Nou, ik heb nog wat metselmortel. Dus dat gebruik ik mooi om de gaatjes dicht te doen. Nou, en dan gaan we nu verder met het slopen van de woonkamer. En je zou denken van, waarom ga je verder met de woonkamer als je met de badkamer bezig bent? Ja, hier onder de grond zit onze wateraansluiting in de kelder. En daarachter is de woonkamer zo schuin dat we toch de vloer gaan vervangen. En ja, het komt er eigenlijk op neer dat ik dus een nieuwe leiding vanuit de kelder naar de badkamer wil doen. En het wandje wat ik als eerste in de badkamer ga maken, daar komt hij dus door de muur heen. Dus dan moet ik eerst de leiding leggen. Dus eerst de vloer uit de woonkamer. En om de vloer uit de woonkamer te halen, is het handig om ook eerst het plafond te doen. Want anders hebben we zonder vloer last om het plafond eruit te halen. En daar zitten ook mooie planken die we kunnen hergebruiken. En isolatie die we kunnen hergebruiken. Dus ja, dan gaat eigenlijk eerst het plafond. Maar om het plafond er eerst uit te halen, moeten we eerst de betimmering aan de zijkanten weghalen. Want dat wilden we sowieso doen. En
ja, die planken van het plafond rusten op die betindering. Dus ja, dan zitten we met een volgordeprobleem. Dus daarom gaan we hier even verder. En ondertussen is Milan zijn agressie aan het afreageren aan dit stukje. Dat zit gigantisch vast, maar die planken die laten gelukkig heel makkelijk los. Tja, dan gaan we weer. Ja. Nou, oké hoor, we hebben weer wat. Er zit hier een deur. Iemand, of nou, we vonden het al raar dat hier zo het lichtknopje van deze ruimte zat, zeg maar, de achterkamer. Maar er zit daar gewoon een deur blijkbaar. Dus ja, die zag ik niet aankomen. Wat vind je daar nou van? Ja, heel leuk. Sprakeloos, bijna. Ja, oké. Nou, we gaan hem eens blootleggen. Kijken hoe scheef die in zijn kozijn zit. Volgens mij, Ja, daarboven volgens mij best wel. lijkt het wel alsof daar een beetje ruimte zit. Oh, echt. We hebben een deur gevonden. Ja. We vinden elke keer als we hier aan het slopen zijn, vinden we wel iets. Maar dat we vandaag een deur zouden vinden, dat had ik echt niet verwacht. Nee. Maar dat betekent ook dat hier gewoon 4 deuren op een rijtje zitten, eigenlijk. Ja, 4 deuren, ja, 3,5. Ja, oké. Ja, maar inderdaad. 4 deuren op een rijtje. We kunnen nog kiezen. Welke deur gaan we gebruiken? Ja, misschien kunnen we het ook wel op dezelfde manier eentje dichtmaken. Gewoon een plankjes ervoor. Ja, waarom niet? Ja, zo doe je dat blijkbaar. Het is wel makkelijk dat Hij heeft deze... zelfs een glazen. Kijk nou. Oh, dat is echt leuk! Kijk joh! Wauw. Oh, die plankjes die kunnen we wel mooi hergebruiken. Daar ben ik wel blij mee. Dat moet ook wel. Ja, ik vind het een vet gave deur. Ja, Ja. waarom zou je die wegwerken? Wat voor ruimte zal daarachter zitten? Geen keuken. Ik kan hem wel open. Kijken of daar een muur zit of... Plastic schrootjes. Oh, daar zitten plastic schootjes. We hebben nog een project erbij. Die plastic schootjes gaan ook weg dan! Ja. Hallo, die wordt kapot! Wat een mooie deur joh! Ja. Gewoon zonde. Echt een vet gave deur. Hij zit er een beetje scheef in. Beetje Vang me op. Hallo? Er wordt geklopt op de deur. Wie is daar? Die ken ik niet. Nou. Het klinkt alsof het echt heel dichtbij is. Oké. Zo, er zijn er dingen in mijn oog. Oké. Nee, we wachten even op voren totdat we dit openmaken. 2 hours later. Oké, nou, we hebben even gewacht op Ja. Flora, want dit willen we natuurlijk wel even samen bekijken wat hierachter zit. Oh wacht, ik ben de deurklink vergeten. Oh ja. Ik heb een deurklink. Heb jij een deurklink? Ik heb een deurklink. Dat is alles. Tuurlijk. Wel bewaard even. Ja, dat zeker. Ja, hij kan losgeschroefd worden. Ja. Hij kan losgeschroefd worden. Oké. Tada, een deurklink. Wauw. Kijk op die past.
Hij past nog wel. Wauw. Hij Wauw. past. Oké, Nou, nou. laat je maar loshalen, hè? Ja, dat lijkt me een plan. Een hele smalle dan. Misschien zitten daar ook al verrassingen in. Ja. Ja, ik ben benieuwd. Misschien heeft hij wel een voetbal. Nog een voetbal. Of nog een dood dier. Oh ja. Die vogelpotter was je bij toch? Oh, er zit wel een slot op de deur. Oh ja. Aan deze kant. Oké. Dus wat zou je daar willen opsluiten? Ja, toch een dier dan denk ik. Hè? Misschien wel. Misschien wel een klein kindje. Ja, misschien zit er wel een spin achter. Ja. Ik weet niet. Ik weet het ook niet. Misschien zit Hagrid dus erachter. Dan wil ik hem al helemaal. Oh nee, een enorme spin. Nee, maar veel schever dan de deur zo. Ja, hij is wel een beetje scheef, hè? Een acromantula. Dat is zo'n enorme grote spin. Kijk. Dan weet jij weer. Hier maar, opa. Ja, of Milan? Oké. Ja, aan Milan de eer. Oh ja. Da, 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 da. Ja. Dan moet je trekken met een deurklink die eigenlijk niet vast zit. Misschien ben je aan het slotje. En moet hem wel ophouden. Ik denk niet dat je dat goed denkt. Loopt er gewoon met het ding ervoor. Het een beetje aan de onderkant. Er zit wel wat vast. Ja. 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 En... Wauw. Wow! Allemaal plaatmateriaal er tegenaan. Wat een mooie ruimte. Dit is net een kast. Ja. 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 Oh, kijk uit. Dus teken. Gewoon een schroef met een plug. Zo'n dikke Oh ja. kast. Oké. Ja. Bijzonder. Oké. Nou. Oké. Ja, dan Ja. gaan we toch maar vanaf de andere kant. Als we hem verder open willen. Ik weet wel waarmee die plastic latjes vastgemaakt zijn. Volgens mij is dit gewoon lijm. Volgens mij zijn die plastic latjes vastgemaakt met lijm. Wow. Yay! Maar misschien ook niet. Zo, de plankjes heb ik in de garage gelegd. Al die sierplankjes, zeg maar. Die van de muur afkwamen en van het plafond. En dat zijn er nog best wel een hoop. En die kunnen we allemaal mooi hergebruiken. Ik zie wel dat er verschil tussen is. Dit lijkt anders dan dit. Dit is meer spaanplaat en dit is meer MDF. Dus dat vind ik wel bijzonder. Maar ja, we hebben er wel weer een hoop. Het zijn er zo 10, 20, 30, 40, 50, 55 hele ongeveer. Ik heb ze per 5 gestapeld. En nou, een stuk of 15, 20 kleinere. Dus ja, allemaal gratis. Kunnen we mooi ergens hergebruiken om iets mooi te maken. We hebben sowieso veel meer hergebruikte bouwmaterialen. Want hier ligt de vloer uit ons oude huis. Dat is ongeveer 29 vierkante meter. En isolatie voor diezelfde vloer. Dus ja, dat kunnen we ook mooi hergebruiken.
Hier allemaal reststukjes. En hierboven heb ik ook nog allemaal planken die ik over had van de buitengevel van ons vorige huis. En hier zo nog uit de tijd dat ik moestuinbakken maakte voor ecotuintje. Denk nog over. Hier een aantal mooie balken. Die komen ook onder de vloer vandaan bij het vorige huis. En ik denk dat ik die balken ga gebruiken voor het frame wat ik nu in de badkamer ga maken. Zo, ik heb de eerste balk erin gezet. Mooi hergebruikte balk van onze vloer van het vorige huis. Ik heb deze waterpas gezet. En nou, zoals je ziet is de muur niet recht. Dus ik heb het verste puntje van de muur aangehouden. En de rest opgevuld met houtjes. En die vastgezet met slagpluggen. Kun je niet echt zien, denk ik. Hier zie je hem wel een beetje. Nou, dat zit als een huis. Daar kan je echt een olifant aan ophangen. Maar dat gaan we niet doen. En dan heb ik dus bovenaan mijn laserlijntje uitgezet. En die gaat dus helemaal rond. Ik weet niet of je het goed kan zien met dat tegenlicht. Kijk, daar zo. Dit wordt een uitdaging, zeg maar, die balkjes. En die liggende balk, daar zo, die kan ik nog niet weghalen. Die is nogal essentieel op het moment. Daarvoor moet ik het muurtje verder opmetselen. Maar ja, en daar zo loopt hij dan ook. Dus ja. Maar ja, het moeilijkste deel, of het begin is er. Niet het moeilijkste deel, dat komt nog. En dan gaan we vanaf hier verder kijken hoe we dit zo recht mogelijk kunnen krijgen. Met alle scheve muren. Zo, weer een stapje verder. Ik heb aan die muur balken rondgemaakt, zeg maar. Vastgemaakt. Die staan op het beton. En bovenaan leunen die ook op elkaar. En ik heb zelfs hier zo boven heb ik het een extra balk naar boven toe gedaan. Om hier zo die extra te ondersteunen. Want ja, aan de scheur te zien heeft de muur het er een beetje moeilijk mee na die meer dan 100 jaar. Dus een beetje extra steun kan geen kwaad. Hè? In moeilijke tijden. Nou, voor de rest komen hier dan wat latjes. Die komen ook wat hoger. En dan staand komen dan allemaal latjes daar tegenaan waar het gips tegenaan komt. En die komen om de 60 centimeter, want de gipsplaten zijn 60 centimeter. Nou, en hier zo boven begint ook iets te komen. Hetzelfde verhaal eigenlijk. Dan heb ik balken dwars gemaakt. En nou, daar komen dus ook latten op. En die latten, die gaan ook weer latten erop krijgen. Dus uiteindelijk komt hier zo in de breedte, omdat dat de kortste kant is en de gipsplaten ook die maat hebben. Daar komen de latten voor de gipsplaten. Nou, dan is dat stevig genoeg, zou je denken. En dan heb ik die lamp daar niet meer nodig. Dan zal ik wat spotjes moeten gaan bestellen voor in het plafond. Om hier überhaupt nog licht te hebben. Het is ja, een hoop gemeet, een hoop gevogel om te kijken hoe we het recht kunnen krijgen. Want ja, echt recht gaat hem gewoon niet worden. Daar ben ik al wel achter. Het huis is gewoon zo scheef dat dat
ja, dan ja, moet je echt wel een stuk naar binnen met de muren, wat we eigenlijk niet willen. En gewoon een klein beetje scheef is niet erg. Alleen in deze hoek, hier zo, die hoek, die moet echt haaks zijn. Daar kwam Nienke mee. Dat was al een heel goed punt. Dus dat wordt eigenlijk een beetje het uitgangspunt voor de wandjes die daaraan grenzen. Ja, dat bad dat moet wel in een haakse hoek geplaatst worden. Dus vandaar. Maar ja, zo gaan we langzaamaan verder. Tussendoor ben ik ook bij de woonkamer bezig geweest natuurlijk afgelopen tijd. Dus ja, dan schiet het hier wat minder op. Kan maar op één plek tegelijk zijn. Maar uiteindelijk komen we er wel. Het is gewoon stap voor stap. Nou, ik heb een gaatje in de vloer gemaakt. Ga ik eens even kijken wat eronder zit. Dit is de woonkamervloer. Hier zo onder zit de kelder. En daar zo is de muur naar de badkamer. Dus als het goed is, kan ik vanaf hier zo de waterleiding zo hier onderdoor trekken. Ik heb hier gewoon voor het gemak even een luik gezaagd. Hier komt later de trap naar boven. Dus daar hebben we niet zo last van. Ja, eens kijken. Daar is de kelder. En daar loopt een waterleiding. Daar is de keuken. Oh. Hier is een steun, maar die balk zweeft erboven. Dus dat werkt niet helemaal. Hier hetzelfde. Dit kun ik gewoon zo tussenuit halen. Dus het is geen wonder dat die vloer hier verzakt is. Hij zit niet in de muur vast. Deze kant ook niet. Dus zoals ik het zie, is dit heel makkelijk te verhelpen door de balken gewoon een beetje op te krikken. Kijk, oh, wel een hoop spinrag hier. Ja. Ik kan hier zelfs gewoon onder. Ik vind het gaaf. Hier kan ik wel wat mee. Super. Oh. Fijn. Jee.